Nou, de uitspraak lag in de lijn der verwachting. Voor het proces begon heb ik getwitterd dat ik dacht dat het tussen de 18 en de 20 jaar zou uitvallen. En dat is gebeurd. Dus heel verrassend is het eigenlijk niet. Ik sprak zo net met een paar familieleden die vonden het heel vervelend dat hij er zelf niet bij was. Wat vond u ervan? Nou ja, het is de recht van de verdachte om er wel of niet bij te zijn. Mij stoort dat niet zo. Ik kan me eerlijk gezegd ook wel voorstellen dat hij denkt, ja, wat moet ik daar weer een keer die gang daar maken. Weer in het blikveld van de nabestaanden zitten. Ja, het zou voor de nabestaanden misschien fijn geweest zijn als hij er wel was. Maar hij heeft zijn portie wat dat betreft wel tijdens de zittingen gekregen. Stel, we gaan ervan uit dat er geen hoger beroep volgt. Dan wordt hier vandaag een punt gezet. Maar ook voor u? Ja, dan is er een einde aan de zaak gekomen. En, een einde waarvan we een jaar geleden nog niet wisten dat het zou komen. En waarvan we ons ook afvroegen of het ooit zou komen. En ik zei net tegen de mensen van het rechercheteam, een half jaar geleden hadden we hier natuurlijk blind voor getekend. Hè? Een volledige bewezen verklaring en een vonnis van 18 jaar. Dus ik ben absoluut niet ontevreden. Als u straks naar huis rijdt, wat is dan het eerste waar u dan aan denkt? Opgelost. Klaar. Fijn.